Hi. Welkom terug bij Mind the Voice. Ik ben Tiffany Wijs, vocal coach en founder van Mind the Voice. En we gaan terug een nummer gaan bespreken, namelijk Before You Go van Lewis Capaldi, live from Brixton Academy, London in 2019. Play. Look at that. You can a peek behind the curtain. All your favourite singers wear makeup and they all use autotune as well, including me. Let's go! Dat was niet zo gezond uitgesproken, maar let's go. I feel by the wayside, like everyone else. I hate you, but I was just kidding myself. Or every morning, I started to play. Cause now that they're gone, I hear the words that I needed to say. When you heard under Allemaal shout qua sound. Dat is de typische sound van nu, hè. Dat is, what time can heal but this whole allemaal daar. show. Zo. Before you go, Kijk, en hij zet zijn wangen aan op de twang shout. En op de distortion zo. Hele gezonde distortion. Zijn micro staat zo. Kei interessant. Ik ga dat subiet gaan uitleggen waarom dat zijn micro zo staat. Hela, dat is... Kijk! Ja, ik ga het al nu vertellen. Ik kan niet blijven zwijgen. Dus die micro staat eigenlijk zo, zodanig dat hij eigenlijk een beetje zo moet gaan staan met zijn stottenhoofd ook. Waardoor dat hij exacte juiste spanning op zijn stottenhoofd komt om die twang setting en distortion setting te doen hier. Het is kei gezond. Het ziet er alleen niet uit, maar het is wel heel goed gezond voor zijn stem. Wel interessant, hè? Maar cool. all I can think about is seeing now the face. When you heard under Een beetje onder de toon, een beetje gedrukt op je keel bij her. Ja, hij doet soms te veel zo. En dat zou hij beter niet doen, want dat werkt een beetje tegen op zijn hoge noten van straks nu. Hij doet nu zo, maar zo zou beter zijn. Wangen aanzetten. Allee, het is perfect gezongen, hè? Laat ons dat duidelijk zijn. Maar ik probeer altijd een methodiek te geven dat gewoon geen fouten gaat geven als je op tour gaat. Kijk, zo zou hij alles moeten doen, zoals hier. Hier, zoals dit. Ja. Je ziet ook een goede spanning op zijn keel staan, maar dat is een gezonde spanning. Schone distortion. En dus zo stembreukje, altijd top als effect. Oei, lichtjes onder de toon. Dat komt omdat hij te weinig ruimte heeft gepakt. Before you. Maar ik zou wel stress hebben moest ik voor zoveel moeten staan. Ik ben blij dat ik achter de schermen was. Maar wauw. Ik zou wel heel blij zijn moest ik nu daar achter de schermen staan, kijkend naar mijn artiest. Maakt me altijd super blij. Wauw. Oké, kijk goed gedaan, hè, man. Kijk goed. En nu gaan we leren hoe dat jullie dat moeten doen. Dus de belangrijkste, wat had ik nu weer gezegd? Hij zingt in de shoutzone. Bij die hoge noten zingt hij in de twang shout. En daarom ziet je hem soms zo gaan zingen. Ja? Op het moment dat hij zo zingt, dat is eigenlijk perfect. Waarom? Omdat voor die twang op een goede manier te doen, moet je essentieel je stottenhoofd verhogen. En ook je strotklepje kantelen. Dus nogal veel uitleg, maar het is wel een belangrijke uitleg. Want dat is eigenlijk, die twang setting is essentieel om heel veel andere effecten die daarachter komen op een gezonde manier te doen. Dus als jij niet begrijpt wat twang essentieel helemaal is, dan
zijt je eigenlijk gevaarlijk bezig als je in pop in de brede zin van het woord, lichte muziek gaat zingen. Dus wat is... ik ga mijn mail misschien afzetten. Wat is nu het belangrijke van twang? Dus, je hebt je stottenhoofd of je voicebox. Het bestaat uit 3 kraakbeentjes. Die moeten opwaarts gaan voor twang. Dus je ziet dat als een lift. Een lift gaat opwaarts op de +1. Twang is op de +1. Om je lift opwaarts te krijgen, moet je eigenlijk... Ja, een lift hangt aan een touw. Of aan een kabel. Onze kabels, wat zijn onze kabels? Dat zijn die tongspieren allemaal. Alles wat boven je tongbeen of je hyoïd zit. Dat noemt hyoïd. Dus als je het eens opzoekt, dan zie je wat dat is. Dus dat is eigenlijk je eerste kraakbeentje. Alles daarboven, dus die spieren gaan eigenlijk, als dat goed is, als je het op de juiste manier doet, gaat je eigenlijk het opwaarts krijgen, je strottenhoofd, heel dat systeem. Om dat zo te krijgen, dat is de reden waarom dat hij... Dus de Lewis, zijn micro op die manier plaatst. Dat gebeurt veel vaker. Hè. Dat is ook veel in de metal scene wordt dat heel vaak gebruikt, maar hij doet dat dus ook. Eigenlijk Lewis, hij zingt met distortion, wat dat eigenlijk ook heel vaak in rock en metal gebruikt wordt, maar hij doet dat in de pop alternative stijl. Maar ja, het is eigenlijk allemaal hetzelfde. Of jij nu in de musicalwereld zit, of jij nu in de pop, in de jazz, alles wat licht is en dat niet de klassieke zangtechniek vereist, is eigenlijk allemaal... Ja, dat is één pot nat. Het is gewoon, oké, in welke stijl wilt je gaan? En dan moet je vooral heel die techniek goed onder de knie krijgen en je mindset en je bodyset juist krijgen. En dat is wat hij doet. Hij zet zijn bodyset of zijn bodysetting goed. Door zijn microfoon zo te plaatsen, gaat hij automatisch al zo gaan spelen. En als hij zo gaat spelen, gaat hij eigenlijk zijn twang-setting al gegarandeerd bijna worden, omdat hij zijn stottenhoofd op die manier... zijn stotklepje gaat automatisch gemakkelijker kantelen, wat dat eigenlijk essentieel is om die nye goed te zetten. Die lelijke sound, maakt eigenlijk... Dat is eigenlijk de basisoefeningen die wij gaan doen in zangles om die setting te leren voelen. En daarop gaan wij leren zingen, maar dan met minder gekwaak of rare klankgemaak. Dus we gaan eigenlijk dat daarvoor gaan doen. Nu, op de momenten dat hij dan distortion doet, dan leert hij eigenlijk zijn valse stembanden aan te spreken. En wat is daar essentieel voor? Dus je moet eigenlijk eerst je twang setting leren. Je moet eerst leren hoge noten te zingen. Gewoon clean, volledig clean. En daarnaast moet je trainen op vocal fries. Er bestaan verschillende soorten vocal fries. Basis vocal fry, twang vocal fry, distortion vocal fry. En het is eigenlijk... Eenmaal dat je heel dat groepje van vocal fries allemaal kunt uitzuiveren, dat je basis vocal fry, twang vocal fry, dit is distortion fry, dit, als je die 3 al kunt uit elkaar krijgen, ga je heel makkelijk die distortion erop kunnen zetten op je stem, zonder dat je je ware stembanden, dus je echte stembanden, kapot maakt. Want eigenlijk, je hoort wel dat ik een ruis geef. Die ruis is gewoon mijn valse stembanden. De sound, de gewone zang dat ik doe, de noot dat ik zing, dat zijn mijn echte stembanden. Dat combineren en dan heb je dat Lewis Capaldi heel goed doet. Hè. En dat is heel mooi op een mannenstem. Dus, maar mannen, doe het eerst clean. Leer eerst alles clean. Leer eerst alles te zetten. Goede setting bewaren. En zoek ook naar een goede performance. Als je met gitaar speelt, oké, goed. Maar hoe ga jij stabiel staan? Meestal wij staan met ons voeten zo bij Mind the Voice. Gewoon dat. Zodanig dat je eigenlijk een beetje kunt in je tweede voet gaan trekken. Dus ik ga het misschien eens doen. Dus dat je dat hebt als je staat. En op die manier... Ga ik proberen, sorry dat ik niet val. Op die manier ga je je kracht, je core kunnen aanzetten om dan die hoge noten, die distortions, op de juiste plaats te kunnen zetten.
Ja, let op, distortion is niet gemakkelijk om aan te leren. Ja, altijd welkom. Wij doen live coaching. We doen ook Skype coaching. Dus laat maar weten als je daar wilt in getraind worden. Dat is wat wij doen. Daarnaast ook check maar zeker een keer ook de Mind Voice SOVT-trainer op sovttrainer.com of sovttrainer.com. Daarop is een ongelooflijk goed instrument om die twang setting aan te leren. Dat is echt supergoed. Waarom? Omdat het eigenlijk, het is eigenlijk op basis van straw singing of straw phonation, maar met het grote verschil dat dit eigenlijk 15 levels aan kan. Dus je kunt eigenlijk, door middel van dat je met je vingers op verschillende manieren de SOVT-trainer gaat afsluiten, ga je eigenlijk 15 verschillende levels kunnen trainen. De laatste level, deze, is superbelangrijk om je twang setting te leren. We hebben ook een SOVT-trainer Pro, dat is nog moeilijker, is nog mijn kleiner gaatje. Ga zorgen dat je eigenlijk zoveel weerstand hebt, waardoor dat je echt gaat moeten leren van oké, waar, hoe of op welke manier moet ik in godsnaam mijn sound zo leren plaatsen. En dan ga je bijvoorbeeld, als je dan gaat zingen, als je dat dan gaat zingen, ga je gewoon niet anders kunnen dan op de juiste plaats je stem te gaan zetten. Wat je dan gaat doen, is de setting die je hiermee traint, omzetten. Dus eigenlijk, je traint het hierop, dan gaat het gaan afbouwen tot weer het gemakkelijkste level. En dan gaan omzetten naar gewone zang. Maar altijd met dezelfde setting op je strottenhoofd. En dat gaat super interessant zijn, want daardoor ga je eigenlijk zeker zijn dat je en gezond klinkt, maar en ook gewoon cool klinkt. Ik ben een vocal coach die mensen totaal niet... ik wil geen 2 dezelfde zangstemmen gemaakt hebben. Iedereen heeft een unieke stem en het is als vocal coach onze plicht om de uniciteit van die stem te zoeken en om artiesten zo cool en zo eigen mogelijk te laten klinken. En that's what we do. Dus voilà. Ik denk dat ik ongeveer uitgepraat ben over Lewis Capaldi met Before You Go. Heel veel succes met het oefenen van het nummer. En ik zie jullie waarschijnlijk op een van de volgende video's online. Bye bye. Salutjes.